Afgelopen zondag werd de eerste bedrijvenronde gehouden op initiatief van de Juniorkamer uit Venray. Nou, we hebben dik een jaar geleden hebben wij met elkaar besloten dat wij na 20 jaar Tour of Taste uiteindelijk hebben gezegd: we zijn toe aan iets nieuws. We zijn een jonge ondernemende club en dan moet je op den duur ook een keer iets nieuws willen neerzetten en willen ontwikkelen. En dat is dus deze bedrijvenronde geworden. Een collectieve open dag voor Venray, waarbij mooie grote Venrayse bedrijven de deuren openzetten. En waar iedere inwoner of iedereen die in Venray vandaag is een kijkje kan nemen. De ronde voerde langs de bedrijven Strakhaus, Vincent van Gogh, Seva Logistics, Hoebestein en coöperatie Vitelia. Deze waren benaderd door de leden van de Juniorkamer. De Juniorkamer is een jonge ondernemende club van mensen in Venray, mannen, vrouwen onder de 40 jaar, die wonen of werken in Venray en die het leuk vinden om iets te doen, iets goeds terug te doen voor de gemeente waarin zij leven. De opbrengst van deze bedrijvenronde is bedoeld als uitbreiding op het speelvlak in Vlakwater. Nou, wij zijn als Juniorkamer al een paar jaar bezig met het ontwikkelen van de Spettervallei. Bij sommige mensen nog wel bekend onder de naam Spetterbad. Maar inmiddels de Spettervallei, dat is een watervoorziening in het Vlakwatergebied. Naast de speeltuin die we ooit als Juniorkamer daar al neer hebben gelegd, willen we heel graag voor de Venrayse kinderen een waterspeelparadijs waar je naar hartelust gespeeld kan worden. Wethouder Jan Lone verrichtte de opening en was namens de gemeente Venray zeer positief over dit initiatief van de Juniorkamer. En ze hebben inderdaad gevraagd, ook voor dit jaar, of de gemeente ook als bedrijf zou willen deelnemen. Dat hebben we nog even afgehouden, gezegd van ja, de gemeente is niet echt een bedrijf, we moeten je dan laten zien. Maar als dit echt een succes wordt en ze gaan volgend jaar of het jaar erop weer door, is er zeker een reële vraag om ook als gemeente te laten zien wat we doen en dat we ook onze deuren openstellen. De drukbezochte bedrijvenronde zal mede hierdoor de komende jaren in vervolg krijgen. Zo werkt het gewoon.